Op een merken is altijd een soort leven en knipperende luchten en gewoon mensen kunnen daar net goed hoor. Daarom weer de Pinkstermerk op het Jereveen van de morgen prikkel eren. Dus maar minder lood en minder lucht, maar daarom net minder leuk. Ja, want ik ging omhoog met Damien en toen ging ik weer naar beneden. En toen voelde ik het echt helemaal in mijn maag en zo. Toen dacht ik van, oh, elke keer zo. En jullie en mijn moeder en mijn zus alleen maar lachen en zo. Dus ja, dat was wel een beetje leuk. Toch alle drokte op een gewone merken, kan net elk ervan geniertje. Op deze prikkelerme variant kan dat wel. Ben die vaak oerprikkeld worden, omdat alles volle beter binnenkomt. Normaal is het heel chaotisch, dan wordt er continu wat rondroepen, dan binnen al je gloeden lochten en dan zitten ze de hele tijd zo. En dan krijg je net plezier maken en krijgen ze nou ja, dat hebben we zien. Ze gaan er gewoon rustig in, ze hebben plezier en ze komen er rustig uit. Dus ik vind het een uitkomst. Er binnen honderden bezoekers op de merken AOK. Daarmee is het nevens de organisatie een succes. Al maakt er van haar nog wel meer volk op aankomen. Ik heb bekendgemaakt dat het voor autistische mensen is, mensen met een handicap. Ik zie nu wel veel mensen met kinderen. En ik heb het idee dat mensen denken dat het alleen voor kinderen is, maar dat is het niet. Het is ook voor ouderen. Het is voor andere handicappen. Het is voor iedereen.